Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar minister Silvania. Hij is minister van Financiën en hij is minister van Gezondheid, Natuur en Milieu. Zoals gezegd eerder in de uitzending had hij gisteren een gesprek met alle 71 werknemers van de FKAK. Dat is de vereniging de Fundación Cuido Ambulance Curaçao, het ambulancepersoneel. Deel daarvan, meer dan de helft, heeft geen vast contract, is geen ambtenaar. Dat is al 14 jaar een groot probleem, want mensen hebben daarmee geen zekerheid. Je kunt bijvoorbeeld ook geen lening aanvragen en je wordt beperkt, terwijl ze belangrijk werk doen. De minister heeft nu het besluit genomen dat ze allemaal ambtenaar kunnen worden. En omdat dat proces nu in gang is gezet, was er dus gisteren een gesprek met alle werknemers. En toen is gevraagd, is iedereen daarmee akkoord? Nou, in eerste instantie hoort u een uitleg van John de Lannoy van het kabinet van de minister van Silvania en daarna de minister zelf. Nou, misschien mag ik beginnen. We hebben dus net de sessie gehad en aan het einde hebben we de werknemers gewoon gevraagd. Steun je dit? Denk je dat dit een oplossing biedt voor de problemen? Zo ja, sta op. Nou, er zijn beelden. Iedereen stond op. Iedereen heeft opgestaan. Dus dat geeft wel aan. Dat geeft aan dat we, laten we zeggen, de sponsor. En het is ook duidelijk. Ze zijn al 14 jaar leven ze met onzekerheden, weet je. En het is best een toffe job hoor. Ik bedoel, om s'avonds in roosters te werken en noem maar op, maar dan nog steeds met onzekerheden. Dus dat trekken we nu recht en dat zien ze ook en dat doen ze graag aan mee. Het personeel merkt wel een verschil tussen mijn manier van zaken doen en mijn voorgangers. Want ik maak er werk van en worden documenten voorbereid, zodat de Raad van Minister een beslissing kan nemen. Dat is het verschil. Van het verleden zijn allerlei rapporten geschreven en heel veel gesprekken gevoerd, maar niks is daarmee gebeurd. En ik denk dat is een ongewenste situatie. Zo moet de overheid niet omgaan met ambtenaren, met contractanten, maar gewoon met mensen eigenlijk. Dus mensen hebben recht op een goede rechtspositie. Ze hebben duidelijkheid en zekerheid nodig. Dat zijn vakbekwame mensen die we nodig hebben. Ze zijn ambulancepersoneel. Vroeg of laat hebben we allemaal moeten een ambulance bellen. Dus het gaat uiteindelijk om, hoe ga je om met het personeel? En dat moet op een humane manier plaatsvinden. Dus vandaar dat ik werk heb gemaakt, dat wij zover zijn gekomen. Er zijn nog andere stappen dat we moeten ondernemen, maar ik heb het volste vertrouwen dat het gaat allemaal lukken. Omdat we hebben gewoon volledige steun van het personeel en ook van de vakbond CBV. Daarna vroegen we aan minister Silvania of het niet vreemd is dat zo'n proces 14 jaar duurt. Want het personeel heeft vaker aan de bel getrokken. En volgens Silvania is dat een situatie die je helaas vaker bij de overheid aantreft. Mensen durven geen beslissingen te nemen. Nu in dit geval van de ambulancepersoneel, maar bijvoorbeeld ook met de huisartsenpost die onlangs is opgericht en waar ook al jaren over gesproken werd, aldus Silvania. Dat is niet ongebruikelijk binnen de overheid. Dat heb ik ook meegemaakt toen ik minister van GMN was geworden. Is dat heel veel zaken zijn blijven liggen en geen beslissingen zijn genomen. En een mooi dat is ook de hap. Ik bedoel, mensen praten en praten, schrijven rapporten, zijn weggeroepen en zo. Maar niks gebeurt. Niemand durft beslissingen te nemen. En ik ben wel een minister die durft beslissingen te nemen. Maar die beslissing die ik neem, dan zorg ik wel voor dat er voldoende draagvlak is. Het gaat om het personeel. Zij moeten gewaardeerd voelen. Zij moeten weten dat de regering PISA, dat wij werken voor hen en dat wij steunen hen in hun strijd.